na 27 weken zwangerschap heb ik een dochter gekregen. En die heeft helaas maar een halve dag geleefd. Dus. En ik heb helemaal niets van haar. Dus nu heb ik ook een plekje waar ik heen kan gaan. Op de begraafplaats in Zaandam staat vanaf nu een monument voor kinderen die zijn overleden tijdens de zwangerschap of rond de geboorte. Jeanne Bakker nam het initiatief en kreeg steun van alle kanten. Ik heb ook een kindje verloren rondom de geboorte. En heel veel andere gemeentes in Nederland hebben al een monument. En ik vind dat het voor Zaanstad ook belangrijk is. Jeanne heeft geen tastbare herinneringen, maar ziet haar dochtertje na meer dan 40 jaar nog altijd helder voor zich. Het was een puntgaaf kindje. Mooi haar, ze had nageltjes, ze huilde ook, ze lag in de couveuse. In die tijd werden zieke of overleden kinderen vaak weggehaald bij de moeder. Je mocht je niet hechten aan zo'n kindje, dat was dan uiteraard door mannen bedacht. Wat me altijd bijgebleven is, de couveuse werd weggereden. En toen zag ik die twee kleine voetjes en ze had haar enkeltjes over elkaar geslagen. En zoals kindjes dat kunnen en dat ontroerde me zo. Ineke kon wel afscheid nemen van haar kindje en kent het belang van een plek om te herdenken. Ik heb daar zoveel steun aan. En ik heb ook fotoboeken, we hebben video van haar. En dat gun je toch eigenlijk iedereen. Het monument is er zodat verloren kinderen nooit vergeten zullen worden. Het zijn ook kindjes geweest, die zijn bij je geweest. En als je eenmaal, dat weet jij ook, een kind bij je hebt, dan blijft het bij je. Ik heb gelukkig 3 gezonde kinderen, maar zij hoort erbij. En ik denk alle dagen wel even aan haar. Dus en ik hoop dat heel veel moeders hierheen kunnen gaan, een kaarsje branden, een bloem neerzetten of ook wat troost kunnen vinden.